Zist in de stoel en sjochst wat vaar hij uit. Ik ren naar die taai, jou die eens heeft het uit. Hoe kan het nou, dat het mij net meer kist? Hoe kan het nou, dat die onthoudt hij verleed? Jo hast mij eer droegen, dat wist al lang niet meer. Dat het mij net meer kist, dat toch mij zo zeer. Hoe kan het nou, dat dat net meer wist? Hoe kan het nou, dat mijn mem net meer wist? Maar de waarte in